Een hele goede dag, lieve kijkers. Welkom op mijn kanaal veganlounge.nl. Nou, vandaag ga ik het over iets hebben wat voor sommige mensen een lastig onderwerp is. En dat is namelijk verstopping, obstipatie of constipatie. Ik snap dat ook wel, want het is niet iets waar je graag over praat. Er zijn leukere dingen om over te praten. Maar soms is het van levensbelang om ook over dit soort onderwerpen te praten. Omdat het wel over jouw algehele gezondheid gaat. Abonneer op veganlounge.nl. Maar wat is verstopping, obstipatie of constipatie eigenlijk precies? En wat zijn de oorzaken van dit probleem? Nou, obstipatie of verstopping kunnen heel veel problemen geven. Niet alleen in de darmen, maar ook in de rest van het lichaam. Nou, wat gebeurt er als ontlasting niet regelmatig naar buiten komt? De hoofdfunctie van de dikke darm is vocht onttrekken aan zijn inhoud. Als onze voedselbrei vanuit de dunne darm in de dikke darm komt, is zij nog waterig dun. Het is de taak van de dikke darm om een groot deel van het vocht op te nemen, zodat aan het einde van de dikke darm er een consistente massa ontstaat. Indien om wat voor reden dan ook de ontlasting niet op de juiste tijden naar buiten komt, blijft de darm vocht onttrekken aan de voedselbrei. Dit heeft tot gevolg dat de voedselbrei steeds droger en droger wordt, tot het op een gegeven moment zo hard en droog wordt dat het steeds moeilijker wordt voor het lichaam om te ontlasten, wat we uiteindelijk obstipatie noemen, constipatie of verstopping. De oorzaken van obstipatie of verstopping kunnen zijn overmatige stress, veel medicijngebruik, weinig tot niet water drinken, weinig vezels nemen, te weinig bewegen, veel bewerkte voedsel eten en veel suikers. En zo kan ik nog een hele lange lijst met oorzaken opnoemen. Er zijn gelukkig heel veel natuurlijke mogelijkheden om dit probleem op te lossen. In deze video ga ik jou één van mijn favoriete en effectieve methoden laten zien die acuut het probleem zal oplossen. Ik zal uiteraard nog meer van deze video's maken, omdat dit probleem heel veel mensen treft en niet weten hoe het op een gemakkelijke, veilige en natuurlijke manier op te lossen. Ook omdat het niet een gemakkelijke onderwerp is om over te praten. Wat je hier ziet is bitterzout. In het Engels Epsom salt, chemische benaming magnesiumsulfaat. Ik heb deze van de Kruidvat, maar je kunt bitterzout overal verkrijgen in reformwinkels of apotheken. Let op, wel belangrijk dat je pure bitterzout op zichzelf koopt. Niet met parfum of natuurlijke geuren. Gewoon puur bitterzout. Nou, bitterzout, ofwel in het Engels Epsom salt, is een echte wondermineraal. Trust me. Deze bijzondere zout heeft superveel toepassingen. Vele jaren geleden was bitterzout, Epsom salt, het meest gebruikte geneesmiddel in Engeland. Mensen die het gebruikten wisten niet precies waarom het zo waardevol was. Maar ze begrepen wel dat het goed was voor de gezondheid en dat het de levensduur bevorderde. Ja, levensduur bevorderen. Super belangrijk om dit te weten. De mensen merkten uit ervaring dat het een goed middel was tegen weefselverharding, nierziekten en reumatiek. Maar dat het ook nuttig was om overgewicht te voorkomen. Wat is dan de exacte werking van bitterzout of Epsom salt? De exacte werking van het Epsom salt ligt in het proces van het element magnesium. Magnesium bindt zich namelijk liever, sterke voorkeur affiniteit, aan een carbonaat dan aan een sulfaat, zwavel. Hier ligt het grote geheim van de werking verborgen. Door de krachtige affiniteit met carbonaat en carbonaat samenstellingen neemt het de schadelijke afvalstoffen in zich op en vernietigt ze en werkt zodoende als een heilzaam geneesmiddel. Bitterzout wordt namelijk uitwendig, maar ook inwendig gebruikt. In deze video ga ik het over het inwendige gebruik hebben. Ik zal later meer video's maken over de fantastische voordelen van bitterzout, Epsom salt, ook voor uitwendig gebruik. Inwendig. Nou, bitterzout wordt inwendig als ontgiftingskuur gebruikt, omdat het slakken losweekt van de darmwand. Dit is super belangrijk.
Nou, wordt ook bij de gal- en leverzuivering gebruikt. De meesten weten wat gal- en leverzuiveringproces is. Dit heb ik namelijk zelf ook gedaan. Ik zal ook later in de video's daar wat meer over vertellen. Nou, de reden dat het bij de gal- en leverzuivering wordt gebruikt is om de galkanalen te ontspannen, zodat de stenen er makkelijk doorheen kunnen gaan. Epsom salt wordt ook als laxeermiddel gebruikt, incidenteel. Nou, waarom als laxeermiddel? Omdat bitterzout een osmotische werking heeft. Het is belangrijk dat je geen gewoonte natuurlijk van maakt, dat je elke keer bitterzout neemt. Het is echt puur in noodgevallen, dus incidenteel. Nou, en in deze video ga ik jullie demonstreren hoe ik bitterzout, Epsom salt, voorbereid om als laxeermiddel te gebruiken. Nogmaals, maak hier geen gewoonte van. Tenzij je een ontgiftingsprogramma hebt waar je dus bitterzout bij moet drinken. Zoals nogmaals bij de gal- en leverzuivering of andere ontgiftingsprogramma's. Neem een long glass waar 250 ml lauwwarm water in kan. 1 theelepel, om mee te beginnen, bitterzout of Epsom salt. Normaal is het 1 eetlepel bitterzout. Optioneel, pers 1 halve of hele citroen of een halve of hele sinaasappel. Dus 1 à 2 eetlepels vers geperste citroensap of sinaasappelsap en voeg het erbij. Ik gebruik citroensap omdat bitterzout of Epsom salt super bitter is. Ik drink het nu zo vaak voor ontgiftingsdoeleinden, zoals de leverzuiveringen of ontgiftingsprogramma, en ik wen er serieus nog niet aan. Je mag dus citroensap of geperste sinaasappelsap gebruiken. Naast het feit dat het beter drinkbaarder is, zit in citroen geweldige vezels en is ook een soort zachte laxeermiddel. Geldt ook voor sinaasappelsap. En er zit boordevol vitamine C in. Doe daarna lauwwarm water in de long glass. Het beste is om het water eerst te koken en het daarna half om half te mengen met mineraalwater. Drink deze natuurlijke laxeermiddel in 1 keer op. Nogmaals, het is zeer bitter. Allereerst zet ik mijn verstand op 0. Daarna knijp ik mijn neus dicht en drink ik de hele glas in 1 keer op met een rietje. Heel erg belangrijk is de tijdstip waarop je deze natuurlijke laxeermiddel drinkt. Maak zeker dat je de dag waarop je drinkt vrij bent en geen verplichtingen hebt. Dus verplichtingen buitenshuis. Echt super belangrijk. Drink de bitterzout of Epsom salt 's ochtends vroeg. Ik drink mijn bitterzout of Epsom salt meestal rond 6 uur 's ochtends of 7 uur 's ochtends. De bitterzout of Epsom salt heeft ongeveer 30 minuten tot 6 uurtjes nodig om zijn werk te doen. Je kunt het mengsel maximaal 2 keer per dag veilig nemen. Zorg ervoor dat er elke dag tenminste 4 uur zit tussen beide keren. Je kunt dit mengsel maximaal 4 dagen lang blijven drinken. Als je na 4 dagen nog geen ontlasting hebt gehad of je je nog steeds verstopt voelt, bel dan je huisarts om advies te vragen. Als je het laxeermiddel aan een kind jonger dan 12 jaar geeft, dan moet je 1 tot 2 afgestreken theelepels bitterzout of Epsom salt gebruiken. Geef dit mengsel niet aan kinderen jonger dan 6 jaar. Men heeft namelijk niet onderzocht of Epsom salt als laxeermiddel veilig te gebruiken is voor kinderen in deze leeftijdsgroep.
Nou, wat gebeurt er als je deze bitterzout drinkt om 7 uur? Nou, in die 2 uur dat jij gaat slapen, tijdens die 2 uur wordt er vocht in de darm getrokken, wat voor een natuurlijke stoelgang ontlasting zorgt. Het is daardoor niet irriterend voor de darmwand, want daarnaast helpt het bij een betere ritme van de darmbewegingen, doordat het de spieren ontspant. Dat is namelijk wat er gebeurt. Nou, de toepassing is 10 gram bitterzout per glas water. Nou, bij een echte slechte stoelgang, ontlasting, wordt een grotere hoeveelheid, meestal 20 tot 30 gram ineens ingenomen. Verdund met water, zoals ik al heb laten zien. Limonadesiroop, citroensap of appelsap. Dit omdat het zout en bittere smaak heeft. 1 eetlepel is ongeveer 10 gram. Nou, ik heb 1 theelepel gedaan, want dat is voor mij, ja, daar begin je gewoon mee. En daarna kan je inderdaad 1 eetlepel nemen. Dus bouw het gewoon op. Nou, en daarna, ja, je gaat naar het toilet en je spoelt eigenlijk als het ware je darmen leeg. Het is waterig, want het trekt alle vocht naar de darmen toe. Dus je gaat net zo lang naar het toilet tot het gewoon weer normaal is. Niet waterig. Dus het kan zijn dat je 3 keer naar het toilet gaat, 4 keer, zelfs 5 keer. Nou, wat gebeurt er? Je ontgift gewoon ook je hele lichaam. Dus gewoon, je ontgift je lichaam. En wat ook heel bijzonder is trouwens, bitterzout doodt ook de parasieten. Mocht je parasieten hebben in je darmen of spoelwormen of noem maar op. Zij haten bitterzout. Zij kunnen dat niet uitstaan. Dus ja, 2 vliegen in 1 klap. Ja, dus dit is een tip van mij, een huismiddeltip. Nogmaals, maak er geen gewoonte van. Trouwens, ik heb hier een rietje. Mocht je denken van, gadverdamme, ik kan dit niet op. Doe je neus dicht en ga met de rietje gewoon in 1 keer. Ga niet de helft, in 1 keer gewoon. Dan is het gewoon weg. En als je daarna zo'n hele nare smaak in je mond hebt, ja, dan spoel je even je mond ook met water. En misschien het kan zijn dat je een beetje misselijk gaat worden. Het is niet bij iedereen zo. Was bij mij wel zo de eerste paar keren dat ik dacht van, oh my god. Maar het betekent gewoon, die bitterzout gaat meteen aan het werk. Die ontgift je lichaam meteen, à la minuut. Dus ga in je bed liggen. Daarom is het gewoon beter. Drink het heel vroeg. 5 uur, 6 uur, 7 uur 's ochtends. En daarna ga je naar bed. En ik kan je 1 ding zeggen, je gaat snel in slaap vallen. Je merkt er niks van. En de bitterzout gaat namelijk zijn werk doen. Nou, dit is nogmaals een tip van mij naar jou toe. Ik hoop dat je er wat aan hebt. Als dat zo is, geef een duimpje omhoog. Deel deze video met jouw vrienden, familie en kennissen. Deel het massaal, want mocht je vrienden hebben die er last van hebben, familieleden, noem maar op. Deel deze video massaal. Het kan mensen namelijk levens redden. Nogmaals, verstopping, neem het niet lichtjes op. En als het echt een probleem voor je is, ja, bezoek een arts. Ik zelf ben tegen van die laxeermiddelen van de dokter. Dat heb ik in mijn leven nooit genomen, gelukkig nog nooit van mijn leven. Ik heb er wel over gelezen en zo. En oké, als jij besluit van, nou, ik neem een laxeermiddel van de dokter, dan ben je vrij in om dat te doen. Ik zelf ben er geen fan van. En dan ga ik ook, als ik iets op een natuurlijke wijze kan doen en het is vriendelijk voor de darmen en het ontgift je darmen, het geeft je, dan kies ik daar liever voor. En als het ook werkt. En je kan er ook van afvallen. Je kan ervan afvallen, want zodra je lichaam ontgiftigd wordt, wat gebeurt er? Ja, dingen gaan gewoon beter werken in je lichaam. Dus het betekent ook je spijsvertering, vetverbranding, noem maar op. Maar goed, daar een aparte video over. Prima. Dan wens ik jullie een fantastische zonnige dag. Het wordt zonnige dag. Het wordt super mooi weer. Gisteren hadden we ook heerlijk weer. Dus geniet ervan en tot de volgende video. Daag.
Abonneer op veganlounge.nl.